Staten-Generaal, geachte leden van de Tweede Kamer van de Staten-Generaal, geachte leden van de Staten van Aruba, Curaçao en Sumatra. Mede namens de heer Delegatie van Curaçao, de heer Davelaar, thans ook voorzitter van de Staten, de overige commissieleden, mevrouw Alcaraz, de heer Pisas, de heer Ribeiro, de heer Seintje, mevrouw Mozes, mevrouw Leeuwen en de heer Bruin, heet ik u van alle harte welkom op onze douche Curaçao. Ik hoop dat u met een warm verhaal bent ontvangen en dat u in de komende dagen samen met ons zal genieten van het verblijf en vooral zal kunnen bijdragen aan een vruchtvolle uitwisseling van kennis, ervaring en informatie die vooral zal moeten bijdragen aan een beter begrip voor elkaar binnen hetzelfde koninkrijk. Dit IPCO draagt een bijzonder karakter. In de aanloop hier aan toe hebben wij meerdere maanden moeten twijfelen aan het al dan niet doorgaan van het IPCO op Curaçao. De laatst gehouden verkiezing op Curaçao bracht met zich mee dat veel kenners van het IPCO-dossier de status van Curaçao moesten verlaten. Desalniettemin ben ik ervan overtuigd dat de nieuwe aangetreden leden de leegte op korte termijn zullen gaan invullen. Het is dan ook niet voor niets dat dit IPCO in het teken staat van persoonlijke ontmoetingen. Curaçao staat aan het voorportaal van belangrijke positieve veranderingen. Om die veranderingen te kunnen begrijpen is het van belang dat men deze probeert te bezien vanuit verschillende invalshoeken, zoals de verschillende culturele achtergronden, de sociale situatie waarin wij leven en de economische perspectieven. De persoonlijke ontmoetingen die juist in dit IPCO centraal staan, moeten ertoe kunnen bijdragen dat over en meer de verschillende parlementen binnen het Koninkrijk samen de weg zoeken voor een vruchtvolle samenwerking, die de verschillende bevolking die zij vertegenwoordigen vooruit helpen. Zo gezien moeten de aanstaande veranderingen dus niet benaderd worden vanuit de gedachte van een dreiging, maar juist benaderd worden als zijnde een middel om met elkaar toe te groeien, elkaar te ondersteunen, elkaar te machtigen, zodat de burgers en de landen samen kunnen blijven groeien in dit koninkrijk. Die groei is vooral van belang als we zien welke richting de rest van de wereld uitgaat. Geen groei en stilstaan zal betekenen dat wij als koninkrijk achteruit lopen in vergelijking met de mogelijkheden. En de groei van het koninkrijk wordt niet alleen bepaald vanuit de Europese wil, maar ook en zeker niet minder belangrijk maken vanuit de Caribische wil. Het is daarom van belang dat wij samen vooruit gaan, samen groeien. Een van de onderwerpen die aandacht krijgt in de IPCO is het ideale koninkrijk van 2040. Dat onderwerp past perfect in het licht van hetgeen ik hiervoor heb geschetst. Het gaat daarbij, in mijn opvatting, niet om een droom, maar het uitstippelen van een concreet pad om met elkaar naartoe te werken. Daarvoor hebben we elkaar nodig. Binnen het koninkrijk bestaat de verdeeldheid en verschillende meningen over visies en missiesbepaling per land. De missie en visie beschrijven de bestaansreden van het koninkrijk en een gemeenschappelijke toekomst. Momenteel ontbreekt een gemeenschappelijke toekomstvisie binnen het koninkrijk. Dit is zeer belemmerend voor het samengroeien en samen reageren op ontwikkelingen buiten het koninkrijk, die van invloed kunnen zijn op onze toekomst. Het gebrek van een gemeenschappelijke visie is het herleiden van een repressieve en controlerende houding van onder andere limitatieve opgestelde rijkswetten. Groeibeperkingen via rijkswetten en nu consensusrijkswetten hebben veel schade toegebracht. Een gezamenlijke strategische keuze binnen het koninkrijk is nooit van terecht gekomen.
De Caribische landen werden en worden nog steeds niet gezien als gelijke partners. Nederland benadrukt het grootste land te zijn met de meeste inwoners en een economische macht. Maar vergeet het belang van de geografische ligging van de Caribische landen en de interlandelijke connecties van het Latijns-Amerika niet. Gebonden aan een statische staatsregeling vanaf 1954 is hiervoor geen dynamiek ontwikkeld binnen het Koninkrijk. Zo zijn veel mogelijke rijkdommen ontnomen van de Caribische partners. Te denken valt aan het ontnemen van het offshore sector van Curaçao en het beperken van import- en exportmogelijkheden vanuit de Latijns-Amerikaanse primaire goederenstroom. Zolang wij als Koninkrijk een controlerende repressieve beleid aanhouden ten opzichte van onze Caribische partners, wordt de autonome economische groei van deze landen geschaad. Op zodanige wijze dat waarschijnlijk nooit meer en zeer beperkt kunnen participeren in wereldontwikkelingen, voornamelijk in economische ontwikkelingen vanuit het Latijns-Amerikaanse continent. Dit moet direct worden gestopt en aan orde worden gesteld binnen het Koninkrijkrelatie. Onze autonomie bestaat alleen op papier. In de praktijk is het een situatie van checks without balances. Curaçao is al druk bezig met overheidsfinanciën op orde te brengen. Dat vergt enorm veel inspanningen, vooral voor onze burgers die het al niet makkelijk hebben. Het noodzakelijk herstelproces dat reeds in gang is gezet, zal weliswaar worden voortgezet, echter op een meer verantwoorde en gebalanceerde wijze, waarbij in bijzonder rekening zal worden gehouden met de sociaal zwakkeren in onze samenleving. Anderzijds zal er ook flink worden geïnvesteerd in economische stimuleringsmaatregelen. Dat vergt commitment, niet alleen van bestuurders, ondernemers, maar de hele bevolking. Iedereen moet zijn steentje bijdragen. De overheid heeft daarbij een belangrijke rol, namelijk het kweken en verder stimuleren van verantwoordelijkheidsbesef. Als Curaçaoenaars, oftewel Yunnan Corso, zijn we trots op onze nationale identiteit. Het is nu belangrijk om die identiteit te gebruiken als kompas voor een betere toekomst binnen het Koninkrijk. Daarom zal Curaçao kiezen voor het intensivering van haar autonomie binnen het Koninkrijk en tegelijkertijd ook voor een verdere ontwikkeling van onderlinge samenwerking tussen de landen. Om die samenwerking vruchtbaar te laten zijn, is een herziening noodzakelijk van onderlinge verhoudingen tussen de landen en de organen van het Koninkrijk. Er zijn positieve redenen voor Curaçao om aan dit IPCO deel te nemen. In de eerste plaats is dit een goede kans om gedachten te wisselen met de andere landen over mogelijke onderwerpen die gemeenschappelijk belang zijn voor een samenwerkende Koninkrijk in 2040. In eigen woorden van Evelien Fijn-Jonkheer, een van onze voorvechters van autonomie. Wat Curaçao wil, is werkelijk een democratische bestuurvorm. En dit zal alleen met Nederland mogelijk zijn wanneer eindelijk besloten wordt dit gebied volledig autonomie te geven. En Dr. Luis da Costa Gomes, de wens van autonomie in ons hart, dan hoeven wij ons advies niet te gaan halen bij een commissie. Beschouw mijn voordracht niet als een sluitstuk en ook niet als een begin ervan, maar een continu proces van dynamische ontwikkeling van onze autonomie en samenwerking in het Koninkrijk. Het programma staat verder in het licht van belangrijke interessante werkbezoeken, zoals het bezoek aan het aanbod van onze nieuwe ziekenhuis, de haven en Oostpunt. Op donderdagavond is een afscheidsdiner op een bijzondere locatie, zorgvuldig uitgekozen, het instituut NAM, waar het in het teken van 100 jaar raffinerij van Curaçao staat. Diverse belangrijke passages uit onze geschiedenis van Curaçao worden uitgebeeld in deze tentoonstelling, waarbij de raffinerij in het middelpunt staat. Wanneer men inzicht krijgt
In die geschiedenis verwerven wij daarmee gelijk inzicht in de samenstelling van het volk, de manier van denken en doen, de kunst, etc. Ik zal nu niet meer verder verklappen, maar nodig ik u van harte om de hoogte te blijven van deze fantastische dagen samen. Laten wij het overleg gebruiken om elkaar te leren kennen, elkaar te leren ondersteunen en een hand te reiken. Met deze insteek wens ik alle delegatie vruchtbare succes. Zoals ik koos.